belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Zoals minister-president Gilmar Pek-Pisas in zijn nieuwjaarstoespraak al aangaf, is het heropenen van de grens met Venezuela een van de speerpunten voor Curaçao in 2023. Vandaag stond een vergadering gepland waarbij verder zou worden gesproken over het heropenen van de grens met Venezuela. Maar helaas, zo stelt de regering, kan die niet doorgaan. Daarom is er een vergadering gepland op 30 januari. De regering blijft benadrukken dat het heropenen van de grenzen met Venezuela van belang zijn voor Curaçao en voor de economie van ons eiland. Vuikdag 2023 is goed verlopen. Volgens kustwachtwoordvoerder Charlie Clement hebben de mensen zich goed en netjes gedragen. In 2021 en 2022 kon er geen vuikdag plaatsvinden, maar dit jaar was er veel animo. Er kwamen dan ook veel mensen op boten en bootjes bijeen, maar alles is dus op het water goed verlopen, aldus de kustwacht. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrãozita. Se você trazita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. We horen minder over corona, maar het is niet weg. Dat is de boodschap van de overheid. In sommige Europese landen steekt het de kop weer op en daarom moeten we op Curaçao ook alert zijn. Er komen geen nieuwe maatregelen, maar mensen wordt wel opgeroepen om verantwoordelijk om te gaan met de ziekte en om uit te kijken voor mensen die mogelijk besmet zijn. Daarnaast is het doen van een zelftest zeker aan te raden, aldus de overheid. Vandaag is het precies een maand geleden dat de rapper Bucci op Curaçao op de Rooseveltweg werd doodgeschoten. Dat gebeurde toen hij een truckie Pam zocht. Kort na de moord verschenen er allerlei theorieën op social media over wie verantwoordelijk zou zijn voor de moord en wat het motief zou zijn. Maar nu, een maand na de moord, heeft de politie niemand opgepakt en de Extra spreekt over een mysterie. Vorig jaar is Fundación Cas Popular begonnen met het verkopen van monumenten die lange tijd leeg staan. Nou, nu blijkt hebben de eerste 6 monumenten een bedrag opgeleverd van meer dan 1,4 miljoen gulden. En dat is 400.000 gulden meer dan verwacht. In totaal hebben 25 personen een bod gedaan op 1 of meerdere van de 6 monumenten. Carnaval 2023 is dit weekend geopend. Dat gebeurde met een mooie presentatie van verschillende carnavalsgroepen in het Curaçao Festival Center, dat speciaal was aangekleed voor het nieuwe carnaval. Veel mensen kwamen op de festiviteiten af. Ook werd het live uitgezonden, onder meer bij Extra. En daarmee is Curaçao alweer in de stemming gekomen voor het nieuwe carnaval. Jurkson Profar is een van de Curaçaose sterspelers in de MLB en het lijkt erop dat hij een overstap gaat maken naar een nieuw team. De Extra schrijft vandaag dat de New York Yankees en de Colorado Rockies interesse lijken te hebben om de Curaçaoenaar op korte termijn over te nemen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.